Ja, doe dit. Ja, beste mensen. Het is 7:30 geweest. Wij beginnen. Wij gaan los. Welkom bij deze avond georganiseerd door, ik hoef niet te zeggen, dat wist hem vanzelf, beeldseigene afdeling taal deze keer. Het is al een beetje anders, misschien wel beter, we zullen het zien. Speciaal welkom voor de mensen die dingen dicht voordragen, want dat moet toch altijd maar weer even gebeuren. En er zijn ook 2 jeugdige voordragers bij, daar ben je ook zo wijs met, want de jeugd heeft de toekomst. Dat zijn 2 kinders van school, dat zijn de eerste Iris Bronger en Wessel Drost. Heel fijn dat we er binnen. Die hebben elke op een stoel een heel mooi boekje gevonden van de Beeldse Eerpelweken. Dat hebben ze ons aanboden, dat mag je met naar huis nemen, dat is vergees, omdat ze de Pieter Jellesprijs gewonnen hebben. Er binnen, ik durf het haast niet te zeggen, gelukkig minder deelnemers dan vorig jaar, maar toen hadden we wat een overspannen markt, maar daar zitten we vanavond niet meer. Dus en elk heeft wat meer de tijd. Nummer 8 hebben we op je papier staan kennen. Een hutje staat er. Ik ken niet één die een hutje heet. Ik weet ook niet wie het is. Maar als je zo ver binnen, dan roep ik en dan zullen we zien wat er gebeurt. Het is dus een verrassingsact. Dan wou ik maar beginnen met Iris Bronger. Dit is trouwens niet de eerste keer dat Iris Bronger een gedicht voordraagt. In het land van taal, in Lielt en Mim heeft ook een gedicht voordragen. Iris, het woord is aan jij. Ik doe mijn gedicht over Mansi Mosk. Mansi Mosk, tjilp mooie versie. Hoor wat is hij inne weer. Hij pronkt zingend voor zijn wifi. Op het dak gaat hij tekeer. Dan ineen vliegt hij vod. En kooit der het padsidel. En het wifi wordt als zeker. Is hij zelfs niet meer in de tel. Maar het Mansi ziet wat anders. Ga naar onderen, naar die plas. En op het laatst komt ook het wifi. Zij landt hoger op een kas. Mansi duikt dan in het water, bad het zwemt, spat in het rond. Zij blijft zitten op een nok en ziet naar Mansi op de grond. Gauw nog effies vleugels drogen, heel vlug draaiend in de wind. En te gaar vliegen ze verder, hebben het voor vandaag wel zien. Oh sorry, die grote zus. Iris, bedankt. Dan is nou het woord aan Wessel Drost. Ze zitten beide bij meester Koos in de klas. Dus dat is de aanjager in dit geval. Is dat niet bij, jonkie? Ja, nee, ik ben te klein. Moest een beetje groeien. Nou, dat komt dan wel. Huttekinnen. Kleine boodske, die was jarig. Zat voor een lekker stikke bak. Men zei, zou ze dat wel huttekinnen? Ja, zei boodske, met gemak. De hapjes willen stagen en op het les ging het te traag. En toen deed het al blikken, het oog was groter als de maag. De hapjes werden kleiner, voller werd het kleine lief. Toen moest ze beginnen, lezen kon ze niet, die brief. Heel mooi, bedankt. Knap. En nu het hoofd, ook nog. Ik doe het hem niet na. Nummer 3. Frans van Dijk. Vorig jaar was een debutant. En toen had hij de hele week niet slapen van de vorenloop. En 14 dagen na de tijd worden hij nog niet wakker. Maar hij had het nou beter onder controle, zei hij. Frans had niet alleen verstand van raketten en astronauten, maar ook van gedichten, want Frans schrijft. Dus Frans leest voor uit eigen werk. Frans.
microfoon. Uitpoetst bloed. De dictator van Oeganda had bloed aan de handen. Het liep ons om het tanden. Wij busselden met aminfluoride. Ik weet niet dat je het merk nog wist, maar dat was Elmex. Uitblonken, haar ster waar uitgaand. Ze schitterde door aanwezigens. Stuurknuppel, stuur, dat staat teuken tussen dingetjes. Puur dromen van vliegen worden, zelfs bleef ik draak. Proberen, ik verplaats wat, probeer wat met woordjes, laat mij maar schuwen. Onschuld, dan moet ik even wat pakken erbij. Onschuld, de tatoeage op haar vel en het tierenmotief op haar blousie zagen de puberjongen uitdagend aan. Zelfs wist ze van de prins geen kwaad. Alleenig, brave burgers moeten het alleenig opknappen. Tuur is met z'n allen, onverlaten. Onverlaten. Deze hek aan Vultje vroeger kind doet. Nou, ze zei dat kind best, want hij zou hem best leuk vonden hebben. Het heet topman of topless. Het zijn 3 woorden, je moet zelf maar uitvinden hoe is wat. Er zit ook een heel mooi schrebbelwoord aan het eind. Topman of topless. Financiën, fles, vrouwen, voorgevels. Lauw, voetballen of kaatsen. De koning waar keizer worden. Het kroon de hout droegen door zijn sterke onderdanen. Met mij los in de waai. Geitsie. Mim, ik mag voor het eerst los in de waai. Mim, maar denk erom, blijven daar met zich, want toen zit van de bokdromen. Geitsie, daar doe ik al een heel hut Mim. Kinderspultje, het hele laan op scherp, een prot mensen op een been, veel plezier. Man met beard en lang gewaad. Zijn knechtje staat te lachen en roept ons al toe. Aast ben ik hier de baas. Laan, eindeloos eruit halen wat erin zit. Halszaak, kan een strikvraag een mens de das omdoen, zo'n kwestie nekt mij. Vrijheid zoeken in uniforms. Hun broers mochten graag harde rockmuziek horen. Gongen vanzelfs ook motorrieden, als duidelijk zichtbaar ploegie. Dezelfde kapsels, schoenen, riemen, sigarettenaanstekers en plastic zonnebrillen. Dit alles om te ontkomen aan uniformiteit van de burgermaatschappij, uitbreken. Ik zit mijzelf in een weeg, en ander ook. Spultje, huiselijke twist in het poppenhuis. Deze is een beetje flauw die het nou komt. Uitvoer, Almeloeks, zullen wij in zilver handelen? Goud me jong. Horizon, taal. Mim, wat betekenen die 3 letters op het skut? Mim, dat is voor mij nog een kruiswoordraadsel. Wereldverbeteraar. Een tiny house kon het wel doen, vond ik. Hij had buiten hem zelf rekend. Met zijn ego was het huis te klein. Ik moet er even weer wat pakken. Mim komt de stoom uit de oren bij het zien van hun snuvend kien. Beide aan de kook. Aanschouwelijk onderwijs. Deurdenkertje. Ben je misschien, ja, waar er maar kunsten worden. De wereld en gaans de mensheid zouden voor tekenen. Passiespelen. Bij hem is het watersport, bij haar wat is. Verboden viswater. Ik weet niet dat je hem van de week, als je met feuilleton in de Beeldse Post al lezen hebben. Dan moet dit wel kennen, denk ik zo. Uitlek Nijs. De vriend van Patricia Pai wou ook eens een keer stralen. Middelburger school. Witte deuren. Groene schermpjes. Elektrische fietsen. Zwakstroom
of sterkstroom. Stromen ze door of lopen ze leeg. Uitrekent ik. Ben berekenend. Een fraai nummer. Drukbelasting. Huisjepapier dat je als bonnetje bewaren moet. Hij had een ijzeren gestel. Liep als een locomotief. Nou het er vocht in de knieën. Drinkt als een kameel. Zwalkt heen en weer. Ontspoort en verroest. Eco-strijd. Vechten met biologisch oorbreekbare geweren. Zij stuurde het oudertje naar de hemel. Een reis om nooit weer weer om te komen. Hun capsule was 1000 milligram. Vroeger was ze mooi, toen begon ze te tippelen. Nou is ze verlopen. Ze worden groepie, gong met de muziek mee. Zij scoort op alle jongens. Oh, ze waren de losse vlodder. Buiten perk raakt. Je zou een zeer kennen van krantenjongen tot grote kaatser en weer naar krantenjongen. Zo gaat het soms. Klein van lichaam, door groot van slaag. Vuil, zo gaat het soms. Omstandigheden. Een nije maat, maar geen vriendschap. Vol van warmte, daarna leeg toonde de nije maat zijn ware ziel. Voor hem rolde het kaartbaltje, maar raar, buitenslag. Versopen of opbrocht. Zoveel uitgeven, zoveel moeite gedaan om het laan uit de zee te winnen. Jaloers, een eerpel krijgt ommers zijn natie en zijn drogie. De dichter was klaar, het lek oordicht. Zo ja. Frans, bedankt. Dan heb je nummer 4, maar die is er niet. Die loopt onder de wol. Ik denk dat je de griep hebt. Nog van 20 is 1 ziek, dat valt met. Dan gaan we nou door naar Janne Kuken en dan doet Ali Bronner 1 extra straks voor Dirk. Dan ben we wel liek. Janne Kuken. Misschien wel even wat omleeg, denk ik. Ja, zomaar. Nou, zoals het in het foldertje staat, begin ik met wat ik beloofd had. En dan 3 weken ook over. Het skaat. Het skaat van witte wolken. Het skaat van witte wolken glijdt starig over de zeediek. Het groen wordt even nog wat groener. Op het plak werd ik krek nog liep. Dit spul van wien en wolken, van licht en van skaat, glijdt aan mij voorbij en waar alles wat ik nodig had. En dan komt er een fabel, want ik hou ontzettend van fabeltjes. Dus die heet Droom. Ik droomde van vliegende auto's en schreeuwende mieren, van zingende koeien en fantastische dieren. Van schapen die het voetbalden op een zeediek. En de vissen die juichten allegaar tegelijk. Een ster kwam om haar allegaar te eren. Ook de 2 beren die stonden te smeren. Een hin en een haan die trouwden op nij. En alle beesten waren erbij. Het wordt een feest als nooit tevoren. Dat diep in de nacht waren te horen. De peerden die dansten op housemuziek. Ze hadden scheid aan de hele kliek. Heftig draaiden ze met hun steert in het rond en stampten hard met de voeten op de grond. De poezen die wiegden heel zacht heen en weer, maar klauwden je stiekem elke keer. Ik droom nog vaak van die nachtelijke feesten en ik herken van de beesten de meesten. Bedankt Janna. Dan hebben we nou Ali B. Ja, daar staat Ali Bronger, maar voor ons is het Ali B.
wij hebben bij Bils eigen ons eigen alibi. Ja, dat had je hem niet gedacht, maar als wij het over Ali hadden, weet niet eens, maar Ali B, dan weet je het wel. Ali is de coördinator van Bils eigen, van de groep Historie sowieso. En de ook niet, de secretaris van Bils eigen. Ik kom er wel. Meer ben er ook niet. Dus wij zijn ook zo wees met Ali, want Ali die redt ons altijd nou we met problemen zitten met ons vrijwilligerswerk. We hoeven met de klikken en Ali eerder. We klikken wel eens wat te veel, maar dan zat je het wel. Dus, Ali. Nou dacht ik ben verantwoordelijk voor de historie en die regelt verder deze avond niet. Maar ja, toen zat Jan de Groot, die zit er zo mooi achteraan, die denkt ik ben er niet. Die zei ik heb die maar vast opgeschreven. Oké. Nou ja, vooruit. Nou kreeg ik achterin al commentaar van Wietse. Hij zei, wat is het? Het staat Fries bij die. Ja, ik ben nou wel bij het Beeldse Eigen betrokken, maar van huis uit ben ik vanzelf Fries. En dat ik hier aan het werk ben, ik draai met alle wien met, om het zo maar even te zeggen, maar dan positief bedoeld. Als de klant Fries praat ik Fries en Nederlands en Beelds. Mijn Pools en Arabisch is niet zo best, maar als ik dat kon, dan deed ik dat ook nog. En nou ja, Engels lukt dan ook wel. Dus je vliegt hier altijd alle kanten uit met de taal. Ik dacht, ik doe een Friese, maar toen kwam ik ook naar een hele mooie Nederlandse teugen. En aangezien het Dirk onder de wol uit, denken we, dacht ik, zoals Jerk Bosje ook altijd zei, als ik hier één keer staan krijg, hier ben ik niet weer weg. Dus, weet je Jerk? Dat eerste Nederlandse, dat heet De Nieuwe Macht. En dat is van onze correspondent in Stockholm. Dat wist hij hem niet, maar daar heb je ook een. De mannen zijn er overleden. Iedereen is vrouw in Zweden. Op elke post, in iedere baan, blikt de vrouw je triomfantelijk aan. Zweden is een feminaat. Geen man is veilig meer op straat. Vrouwenbendes door kruisende nacht. Een vriend van mij werd al verkracht. Onlangs gaf ik een buurvrouw een zoen die jarig was. Niet in Zweden doen. De rechter, een vrouw ja, veroordeelde mij. Als het aan haar ligt, kom ik nooit meer vrij. Ik schrijf deze brandbrief dus uit de bak. Zorg dat u hem op alle bomen plakt. Ik kan er moeilijk mee naar Amnesty, omdat ik daar ook alleen maar vrouwen zie. Dit komt uit een nieuwe bundel van Levi Weemoed. Die zit ook gauw eens even bij De Wereld Draait Door. Het was een treurig figuur. De andere gedichten die waren allemaal wat weemoedig, zeg je maar even zeggen, met zo'n Levi Weemoed. Maar dan het Friese, dat heb ik gekregen, dit boekje. Dit is een boekje dat uitgedeeld wordt op het voortgezet onderwijs. Dat heb ik gekregen van ons nieuwe bestuurslid, Judith Hiemstra. We hebben bij Beeldse Eigen 2 nieuwe bestuursleden, Marian de Jong en Judith Hiemstra. En Judith zei, ik ken wel een mooi gedicht, maar ik wou nou niet direct hier staan voor te dragen. Dus mocht ik dat doen. Nou, dus in het Friese, Wietse, dan wees het even. Us Beppe maakt het een proefrit op een fiets met batterij. Er wie een actie en ze dachten, dat is wel wat van mij. Ze worden al de duurste, want Us Beppe had wel geld. Toen had de fietsenspecialist haar op een e-bike tilt. De voeten op de trapers, de versnelling voort op het zingen. Zij is Us Beppe als een speer die door de dik uitging. En met een gong van 40 wie die leven zijn leens. Toen vallen Assen en Emmen en de Nooie Duitse grens. De tocht waarom uit Osnabrück vond Beppe wel wat reeg. Zie je haast 3 dagen werk, maar de batterij weer leeg. Dankjewel. Bedankt Ali. Janni Vietor Bartlema. Ik ken ze niet, maar ik heb al gauw eens bij je koffie gedronken. Hoe zit dat? Ja. Nou, wij maken graag fietsen, mijn vrouw en ik. En we maken graag koffie drinken met appeltaart erbij. En deze jonge dame die had een theetuin had. En dan ben ik al gauw eens bij haar in de theetuin geweest. En ik ben niet nieuwsgierig, mijn vrouw zei het wel, dat is nou het wief. Maar ik wil gewoon graag alles weten. Dat is bijna een keer hetzelfde, maar het klinkt wat anders. Dus ik ga eens even vroegen toen ik zei, hoe kom je hem hier nou verzeild? Nou, zo en zo, ja. Het was ook heel logisch, want met de herindeling is het beeld in één keer een stuk groter geworden. Dus, daarom is Janni er nou ook. Janni. Poelrazend komt er thuis en smiet het dwaske merci op tafel. Het kin sanet, het wol sanet, hij kin en wol het sanet.
Zij maken de tafel alvast ree, voor de vrienden die daarst komen. Bezwargen sjocht ze naar hem op. En zuntjes schoot ze het dwaske naast de blommen uit de eigen tuin. Hij sjocht naar haar neuvels. Hij sjocht haar, maar docht net meer mooi. Bij lietse bietjes mat er stade hoorn beliers aan. Wat er nou sjocht, wit er Betty het al niet meer. Het docht haar saffe squorrend zeer hem zat te zien, haar sterke man. Altijd dwaande maar zijn handen en het ark. Nou geen besef meer wat er ermee mat. Als de bezieter er is, binnen ze sterk. En keuvel je wat gezellig mooi. Hij zei, es is tijd voor mich zu gaan. Zij, maar ik kan die nog net missen. Hij loekt zijn schouders op. Het afschiet van de bezieter is dreig. Er valt een stilte. Maar alles is al zijn, maar de merci. Twee meisken blijven eenzaam achter. Voor haar wie het zwier, hij weet het al niet meer. Bedankt Jannie. Ja, en nou zitten we met een hutje. Nummer 8. Ik zou zeggen wie van de 3, maar ik zou zeggen hutje, meld die maar. Ga meld hem. Aans. Als aans. Als aans. Als aans. Als aans. Als aans as. Aans. Als aans. As. Aans as. Aans as. Aans as. Aans. As. Aans as aans. As. Aans. Ja, je moet er even bij nadenken, maar... Nummer 9, dat is een debutant. Dat is Jelke de Jager. Ik moet hem eerst even mijn excuus aanbieden, want vorig jaar noemde ik hem Jelke de Jong. Dat heeft nou een jaar horen moeten, dus ik hoop dat ik er nou aan ben. Wij hebben jaren geprobeerd om voor het voetlicht te krijgen hier. Het is ons niet lukt, maar er is een of andere duistere macht die het wel lukt is. Zit er achterin. En we zijn heel benieuwd wat Jelke ervan terecht brengt. Ja, dit is haast niks van mij, maar degene die mij dit aandaan had, die zit achter in de zaal en die weet het zelf. Het gericht heet Herfstavond op het beeld. Goed, het microfoon. Ja, zo is het goed. Zwiegend luidt de nacht zijn kleed, op het polders wied en breed. Het landvolk is naar huis toe gaan, met de dagtaak is het weer gedaan. Als ik dan zo op het dik even om me heen kijk, de natuur is gadeslaan, bleef ik vol bewondering staan. Lichte dauw hangt over het land, een kwaken aan het warmstrand. Ik zie als een skrutel winken, hier en daar een lichtje blinken. Aan de lucht een starrepracht, wilst een zilveren maansie lacht. Pittig over stille laan gaat de rook van het loffiebraan. De vleermuis belust op buut, komt weer tussen zijn schuilhoek uit. Vogels gaan in volle vlucht noord aan, koerend door de lucht. Hier en daar hoor ik trekkers zwoeren, om het bouwland om te ploegen. De lichten slaan weg en weer, hun stralen bundels keer op keer. Wat een wondermooie pracht, die overgang van dag naar nacht. Het is geschreven door een Bilker, wie weet ik niet. Dankjewel.
Bedankt Jelke, er staat voor aankomend jaar ook alweer op papier. Hans Hilarides. Vorig jaar was hij debutant. Toen had hij het over zijn maten en over de saus. Hij had nog wat meer vrije tijd. Hij zit ook op kaarten en hij heeft over biljetten. Nou ben ik benijd dat dat nou bankbiljetten binnen of andere biljetten. Nou nee, dat is weer een beetje over de saus, maar het heeft een veel bredere strekking. Dat hoor je hem direct wel. Maar de saus komt er wel even in voor. Kijk. Er is wat een persiflage op advies en begeleidingscultuur in Nederland. En nou, ik zou het noemen kunnen de deskundigologen. Ik zat in een dip, maar ik begin het Nederlands, maar het wordt aan zo'n beeld, dus ik kan hem geruststellen. Ik zat in een dip, maar kreeg gelukkig een tip. Ga eens naar een psycholoog. Nou, die hield een heel betoog. Ik wil niet zeggen dat hij loog, maar toch dingen uit zijn duim zoog. Hij hielp mij echter niet verder. Wie of wat wordt nu mijn redder? Waar moest ik naartoe? Voor mij was er geen taboe. Wordt het een gedragsoloog, karakteroloog, agoog of gerontoloog? Die laatste had ik nog wel hoog. Het gaat er tenslotte om wat zwaarste woog. Je wordt ook ouder en die naam klonk dus vertrouwder. Maar deze deskundige was het ook niet echt. Waar kon ik nu nog terecht? Ik speelde wel eens met de verkeerde bal. Nou gaat het dus over biljetten. Een vergissing, zo is dat meestal. Maar het kwam steeds vaker voor. Ja, dat kreeg ik ook door. Nou, ik krijg je over een beeld. Je wordt dan wel gecorrigeerd. Oh. Je wordt dan wel gecorrigeerd. Blijkbaar heeft die kleur die voorkeur. Maar hij is wel verkeerd. Dan keek ik wat verheerd. Ja, je werd er dan niet op goeie peert. Het gevolg was onzekerheid. Hoe raak je dat kwijt? Maar eens naar een kleuroloog. Nou, deze houd ik geen lang betoog. Nou had ik meer geluk. Voor hem wat duidelijk. Na de opticien was zijn advies. Jou leien aan gezichtsverlies. Letterlijk en figuurlijk in dit geval. Ik heb nou een goede bril en dat maakt het verschil. Speel hield het met een goede kleur en ben weer helemaal in de fleur. Raak dan ook elke bal en gaan er met de prijzen van deur. Nou, dan heb ik nog even een over het kaatsen. Ik ben ook een kaatsliefhebber en beoefenaar nog bij de oudsies, bij de veteranen. En dan ben wij in Franeker aan het kaatsen en kaatsen altijd draaien. Hè? Om een 14 dagen en hier ook wel eens een taan uiteraard. Maar dit gaat even over het kaatsen en het draaien. 55 plus kaatsen. Elke 14 dagen gaan wij een ander uitdagen. Hier in Franeker in het draaien. Wat wij ons onderling niet maaien. En ook wel eens met een ander aan de stak rijden. Gelukkig kan het wel wat laaien. En het gaat meestal zomaar weer betaaien. Ja, het gaat er soms om deur. Maar wij verliezen niet de fleur. Er roept een, daar heeft hem aanweest. Wel nee, zei diegene, daar liegt als een beest. Even later roept er een, kweeën. En nou is het een Fries, want het moest wel riemen vanzelf. Nou steen je hem op het deur. Dan moest hij mij maar geven. Dan zist wat beleven. Ach joh, wat zou stou. Kreeg hem nog op een mouw. Die bal. De kwenkslagen ben niet van de lucht. Wilst een ander soms diep zucht. Het is betreden krijgt een klucht. Zo gaat het heen en weer. Keer op keer. En een hoorst roepen in koor. Die bal is voor. Er volgt nog een dispuut. Maar wij komen er weer uit. Er komt dan meestal een nieuwe bal. Ja, het blijft levendig in een hal. Bij 5-5 en 6-6 stieg de spanning ten top.
Je slaat het dan liever niet op. Iedereen zit te kijken, dat speelt stil uit, maar de opslager laat niks blikken. Er komt ook nog een kaats. Soms een dikke, soms ondermaats. Komt die er niet, dan is hij voorbij. De ene kijkt sip, de andere blij. Zo blijven wij als ouder en fit en zitten nog vol pit. Dan is er vanzelfs het sociale contact, dat soms fleurig, maar ook wel eens triest uitpakt. Na oorloop zei voorzitter Piet, correct als altijd binnen er weer prijzen. Nou, dan beginnen wij al te geniezen. Hij noemt per klasse de winnaars op aan de nummer 1 en dan is het even stop. Als grote winnaar zei hij dan, nou, daar droomt elke een van. De kraas, dat is het toppunt. Het is hest en stunt. Werd iedereen het op het munt. Soms nog even napraten. Nou, hier zal ik het dan maar belaten. Bedankt Hans. We hebben nog eerst even een korte pauze. Maar in het begin had ik vergeten te vragen. Er worden opnames gemaakt. En er worden foto's gemaakt. Als er mensen binnen die een bezwaar tegen hebben, die bent te laat. Nou, ja. We hebben eerst even geschoft.